We openen het woord vanmorgen in Matthäus. Het evangelie naar, zoals Matthäus dat beschreven heeft, Matthäus 16. Deze Matthäus 16 vanaf vers 13 tot het einde. Matthäus 16 vanaf vers 13. Toen Jezus gekomen was in het gebied van Caesarea Philippi, vroeg hij aan zijn discipelen: wie zeggen de mensen dat ik, de mensenzoon, ben? Ze zeiden: sommigen Johannes de Doper, en anderen Elia, en weer anderen Jeremia, of een van de profeten. Maar hij zei tegen hen: maar u, wie zegt u dat ik ben? Simon Petrus antwoordde en zei: u bent de Messias, de Zoon van de levende God. En Jezus antwoordde en zei tegen hem: zalig bent u, Simon Barjona, want vlees en bloed hebben u dat niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. En ik zeg u ook dat u Petrus bent, en op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen. En de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. En ik zal u de sleutels van het koninkrijk der hemelen geven. En wat u bindt op de aarde zal in de hemelen gebonden zijn. En wat u ontbindt op de aarde zal in de hemelen ontbonden zijn. En toen verbood hij zijn discipelen dat ze tegen iemand zouden zeggen dat hij Jezus, de Messias, was. Van toen aan begon Jezus zijn discipelen te laten zien dat hij naar Jeruzalem moest gaan en veel zou moeten lijden van de kant van de oudsten en de overpriesters en de schriftgeleerden. En dat hij gedood zou worden en op de derde dag zou worden opgewekt. En Petrus nam hem apart en begon hem te bestraffen. En hij zei: God zij u genadig, Heer, dit zal beslist niet met u gebeuren. Maar hij keerde zich om en zei tegen Petrus: ga weg, achter mij, Satan. U bent een struikelblok voor mij. Want u bedenkt niet de dingen van God, maar die van de mensen. Toen zei Jezus tegen zijn discipelen: als iemand achter mij aan wil komen, dan moet hij zichzelf verloochenen, zijn kruis opnemen en mij volgen. Want wie zijn leven zal willen behouden, die zal het verliezen. Maar wie zijn leven zal verliezen om mij, die zal het vinden. Want wat baat het een mens als hij heel de wereld wint en schade lijdt aan zijn ziel, van zijn leven? Of wat zal een mens geven als losprijs voor zijn ziel? Want de mensenzoon zal komen in de heerlijkheid van zijn Vader met zijn engelen. En dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Voorwaar, ik zeg u, er zijn sommigen van hen die hier staan, die de dood niet zullen proeven voordat zij de mensenzoon hebben zien komen in zijn koninkrijk. Het thema van vanmorgen is: ga achter de Messias aan. Ga achter de Messias aan. Het evangelie, dat is een groot verhaal. En er zijn daar wijkende 4 verschillende beschrijvingen van één en hetzelfde verhaal. We zeggen vaak de 4 evangeliën. Feitelijk gezien is het één en hetzelfde evangelie, maar door 4 mensen verteld. En vroeger weet ik nog wel dat als er voorgelezen werd uit de Bijbel, in de kerk bijvoorbeeld, dat er dan gezegd werd van: we lezen het uit het evangelie naar de beschrijving van Matthäus. Nou, dat is eigenlijk een hele correcte, goede uitdrukking, want het is allemaal één en hetzelfde evangelie, alleen dit is door Matthäus beschreven. En elke evangelist die vertelt zo zijn eigen zicht op dat één en hetzelfde verhaal. Als we nu vanmorgen een klein stukje daaruit lezen, dan is het moeilijk om er echt iets goeds uit te halen, omdat je maar een heel klein gedeelte van het verhaal hebt. Het kan zijn dat er 2 mensen met elkaar staan te praten en de ene is aan de andere iets aan het vertellen. Je komt erbij staan bij die 2 en je valt eigenlijk midden in dat verhaal binnen. En na 2 minuten loop je ook alweer weg. Dan heb je een klein stukje van het verhaal wat diegene aan het vertellen is, heb je gehoord. Maar het begin heb je gemist en het einde. Dus je weet uiteindelijk, je kunt moeilijk, het gedeelte wat je gehoord hebt, kun je moeilijk plaatsen in het hele verhaal. En dat is eigenlijk precies hetzelfde als wij nou gewoon één klein stukje uit de Bijbel lezen. Dan is het vaak moeilijk om dat
te zien in het plaatje van het hele verhaal. Dus eerst een stukje achtergrond en dan hoop ik dat het beter in het hele verhaal te plaatsen is. En vanmorgen gaan we daarom onszelf verplaatsen in de huid van een Jood die zo leefde zo in het begin van onze jaartelling. Zo ongeveer 2025 na Christus. Een Jood die leeft in het land Israël. Nou goed, dan had je geluk als je Jood in het land Israël mocht leven, want de meeste Joden die wonen toen zelfs nog buiten Israël. Maar jij woonde in Israël. En Israël werd in die tijd bezet door de Romeinse bezetter. Nou, vergeleken met andere volken had Israël nog behoorlijk veel vrijheden. Ze hadden vrijheid van godsdienst, dat was vrij uniek in het Romeinse Rijk. En ze hadden zelfs een eigen religieuze regering die toegelaten werd door de Romeinse keizer. Dus ze hadden vrij veel vrijheden, maar desalniettemin, je had te maken met een Romeinse bezetter. En dat voelt niet fijn voor jou als Jood. Dat voelt niet fijn. De tijden waren ooit heel anders geweest. Honderden jaren terug had je koning David. Nou, dat was nog eens een koning. Onder koning David werden alle vijanden verslagen. En ja, sinds David gestorven was het uiteindelijk alleen maar minder gegaan. Hè? Ten tijde van Salomo was het allemaal nog prachtig. Maar na de tijd was het alleen maar bergafwaarts gegaan met de koningen van Israël. En uiteindelijk ook met Israël zelf. En de koningen die konden niet voldoen aan de taak die zij als koning van Israël hadden. Met dat volk zelf was het niet veel beter gesteld. Die leefden voortdurend in zonde. En uiteindelijk was de maat bij God vol na zoveel waarschuwingen. En werd het hele volk, bijna het hele volk, gevangen genomen en in het Babylonische Rijk verspreid. Maar God gaf wel beloften. Hij stuurde ze weg in gevangenschap, maar hij gaf beloften. Eén was, het volk zou terugkeren naar het land Israël. Een tweede belofte was, er zou een Messias komen. Een Messias koning. En dat zou een koning zijn die een koning zou zijn naar het beeld van David. Ja, het zou nog een grotere koning dan David zijn. En dat is ook waar het hele volk Israël dan naar uitzag. Toen ze in gevangenschap zaten om terug te keren naar Israël. En vervolgens ook dat er een Messias zou zijn die Israël zou bevrijden van alle vijanden. En dan zou Israël in volkomen vrede en voorspoed gaan leven onder het koningschap van deze Messias. Nu, een gedeelte van de Joden, die was ten tijde van Ezra, en later nog een gedeelte ten tijde van Nehemia, was al teruggekeerd uit het Babylonische Rijk terug naar het land Israël. Een gedeelte. En de tempel was zelfs herbouwd, alleen er was nog geen Messias. En daar zagen de mensen dan naar uit. Ja goed, er was geen Messias, maar het werd alleen maar erger, want er kwam een nieuwe overheerser, namelijk de Romeinen. En in de tijd na de laatste Oud-testamentische profeten, we weten de Malachi, dat was de laatste profeet van het Oude Testament. En dat was ongeveer 400 jaar voordat we lezen wat wij nu kennen als het Nieuwe Testament. Maar in die tijd waren er verschillende figuren zijn er opgestaan onder het Joodse volk, waarvan de mensen zoiets hadden van, zou dit nou de Messias misschien zijn? Opstandelingen die in opstand kwamen tegen de Romeinen, tegen de overheersers. En die probeerden de Romeinse bezetter weg te vagen. Maar één voor één is het mislukt en zijn ze ook gedood, die opstandelingen. En telkens weer was er teleurstelling daar. Maar die verwachting van de Messias, van die grote koning, die leefde niet altijd even sterk bij iedereen. Als er eens een keer zo'n opstandeling kwam, die in opstand kwam tegen de bezetters, dan hadden ze in één keer zo van, zou dit misschien een Messias zijn? En dan werd dat vuur weer aangewakkerd in de harten van de Joden. Maar als het dan weer mislukte, dan was de teleurstelling weer daar. Er waren ook Joden bij wie dat een veel sterkere, voortdurende, blijvende verwachting was. We weten bijvoorbeeld van Simeon, de oude Simeon die Jezus zegende als baby in de tempel, dat hij een hele sterke, blijvende verwachting had van de Messias en dat hij de belofte van God had gekregen dat hij de Messias in zijn leven nog zou zien. Maar niet bij iedereen was het zo. Nou, dit is een beetje de achtergrond van het Joodse denken en ook van jou als je je verplaatst in de huid van een Jood ten tijde van Jezus. En dit moet je ook in je achterhoofd houden, of eigenlijk zelfs in je voorhoofd. Want als je de evangelie niet leest door deze bril, dan kun je het ook moeilijk begrijpen wat er allemaal gebeurt. En wat de verwachtingen zijn.
Dat is de context van alle 4 beschrijvingen van het evangelie. Nou, toen Jezus begon met zijn bediening, dat is zo'n 27 tot 30 na Christus, en toen waren er ook veel Joden die zich afvroegen van Jezus van, wat is dit nou voor een man? Hetzelfde hadden ze al een paar jaar eerder van Johannes de Doper. Heel het Joodse volk, althans het gewone volk, die hield Johannes de Doper voor een profeet. Maar er waren ook mensen die zich afvroegen van, zou Johannes de Doper misschien de Messias zijn? Maar Johannes de Doper was het niet, want hij werd onthoofd door Herodes. Dan komen we bij het gedeelte van vandaag. Mattheüs 16 vers 13. In dit gedeelte wat we gelezen hebben, dat is een kantelpunt in de beschrijving van het evangelie door Matthäus. Tot hoofdstuk 16 heeft Matthäus beschreven hoe Jezus leefde, wat hij onderdeed, wat hij onderwees, wat zijn onderwijs was en hoe hij leefde, wat hij allemaal deed. Hij preekte geweldig, deze Jezus. Hij deed wonderen, hij deed tekenen, hij genas zieken, hij bestrafte demonen. Wat was dat voor iemand? Nou, veel Joden hadden ook een hoge pet op van Jezus. Het was duidelijk iemand wel die door God gestuurd was. Maar wat is het nou eigenlijk voor iemand? Nou, dan nu, op dit punt, ruim 2 jaar, nadat Jezus zo'n 2 jaar al een bediening had. Op dit punt vraagt Jezus aan zijn discipelen, wie zeggen de mensen dat ik ben? Dat is de vraag van Jezus. Wat zou er voor antwoord komen? Nou, de ene zegt Johannes de Doper, en de ander zegt weer Elia, weer een ander zegt Jeremia, en weer anderen zeggen weer een van de andere profeten. Oftewel, de meningen zijn nog verdeeld over wie Jezus zou zijn. Maar dan vraagt Jezus het aan zijn 12 discipelen. Zijn 12 leerlingen, zijn 12 trouwste volgelingen. Maar jullie, wie zeggen jullie dan dat ik ben? En Petrus is degene die namens alle discipelen antwoordt, u bent de Messias, de Zoon van de levende God. Petrus die wist het zeker. Jezus gaat ons bevrijden van de Romeinen. Jezus zal als koning gaan heersen over Israël. Maar dan, als Petrus dit gezegd heeft, dan gebeurt er iets heel opmerkelijks in vers 20. We slaan even een paar versen over. We gaan naar vers 20. Er gebeurt iets heel opmerkelijks als Petrus dit zegt. U bent de Messias. Wat staat er? Toen verbood Jezus zijn discipelen dat ze tegen iemand zouden zeggen dat hij de Messias was. Waarom? Iedereen moet toch weten dat hij de Messias is? Nou, dit is de situatie. Deze situatie die is voor Jezus de aanleiding om 2 lessen te leren aan zijn discipelen. De eerste les gaat over hemzelf. Petrus heeft gezegd, hij is de Messias. De eerste les gaat over Jezus zelf. Wat de identiteit van de Messias is. Wat is dat nou voor iemand, de Messias? En wat is de weg die hij moet gaan als Messias? Dat is de eerste les. De tweede les gaat over de discipelen van Jezus. Over zijn leerlingen, zijn volgelingen. Over de identiteit van de volgelingen van de Messias. En de weg die ook zij moeten gaan. Dus 2 lessen. Eentje over Jezus als Messias. En de tweede les gaat over de volgelingen van de Messias. In het gedeelte lopen ze een beetje door elkaar heen. Ik zal ze proberen wat te scheiden. Dat is voor de structuur wel makkelijk om het bij te kunnen houden. Maar deze 2 lessen die staan vanmorgen ook centraal. Als eerste de les over de identiteit van de Messias en de weg die hij moet gaan. Petrus is dus degene die voor het eerst openlijk heeft beleden dat Jezus de Messias is. Dit punt. Voor de tijd heeft nog niemand het openlijk gezegd en openlijk erkend dat Jezus de Messias is. Na ruim 2 jaar is Petrus degene die dat voor het eerst openlijk zegt. Maar waarom verbiedt Jezus dan te zeggen dat hij de Messias is? Nou, het wordt al snel duidelijk als we doorlezen in vers 21. Want vanaf het moment dat Petrus voor het eerst heeft erkend en beleden
dat Jezus de Messias is, vanaf dat moment gaat Jezus aan zijn discipelen laten zien dat hij moet lijden, dat hij verworpen zal gaan worden door de Joodse leiders, dat hij zelfs gedood moet worden en dat hij moet opstaan uit de dood. Vanaf dat moment. Dus eerst moesten zijn discipelen komen tot het punt dat ze hem zouden erkennen en zien als de Messias. En dat was het punt waarop Jezus kon gaan uitleggen en kon gaan vertellen en laten zien dat hij moet gaan lijden en dat hij zelfs moet sterven. Maar dat gaat volledig tegen elke verwachting in die de discipelen hebben van de Messias. Lijden? Misschien. Maar verworpen worden door de Joodse leiders als hij de grote koning is en zal sterven, dat past absoluut niet in het plaatje wat zij hebben van een Messias. Daarom zegt Petrus ook, God verhoede het. Dat zal u zeker niet gebeuren. En daar gaat Petrus de fout in, als discipel. Want het is compleet ongepast dat je als discipel je rabbi gaat bestraffen. Het is ongehoord dat je als leerling je meester überhaupt terechtwijst, corrigeert. Dat kun je al niet doen, maar laat staan bestraffen. Maar wat Jezus zei over zijn lijden en sterven, dat past er toch niet in zijn plaatje. Dus het is toch ook logisch dat Petrus op deze manier reageert. Ja, Petrus die dacht inderdaad alleen maar aan eer en aan heerlijkheid voor de Messias. En Petrus dacht ook dat hij als discipel daarin zou delen in die eer en in die heerlijkheid. Terwijl Petrus, en dat zegt Jezus ook, Petrus heeft alleen maar zijn eigen ideeën bij wat een Messias zou zijn. En hij bedenkt niet wat Gods ideeën van een Messias zijn. Hij bedenkt niet wat Gods plan was. Nou, dan kunnen wij ook een les uit leren. Niet onze ideeën over geloof, over wie God is, over Jezus, over de gemeente. Al die zaken, niet wat wij denken wat in het leven belangrijk is, dat telt allemaal helemaal niet mee. Wij moeten bedenken wat Gods ideeën zijn en wat Gods plan is over mij. Nou, Gods idee van de Messias was in ieder geval anders dan dat van Petrus en van de meeste andere Joden. Zij dachten dus alleen maar aan die sterke leider die met kracht en geweld Israël zou gaan bevrijden, alle vijanden zou gaan verslaan. En hij zou dan als een herder alle schapen, alle Joden van de hele wereld hier in Israël brengen en daar als koning gaan heersen. En er zou volkomen wilde overvloed zijn. Ja, hij zou zeggen, net als Trump zei van Amerika, we're gonna make America great again. Nou, dat zou, Jezus zou zeggen, Israël weer groot maken. En dat zou tot de belangrijkste en grootste natie op de aarde worden. Dat is de verwachting. Nou, dat past er dus lijden niet bij. Ja, lijden misschien wel, maar in ieder geval niet het gedood worden en het verworpen worden en het weer opstaan uit de dood. Maar toch, deze weg van lijden, verworpen worden en sterven en opstaan, dat was de enige weg voor wie dan ook als Messias, maar voor de Messias, om werkelijk koning te worden. Want anders zouden de oud-testamentische profetieën over de Messias niet vervuld kunnen worden. Dus het lag niet aan de rol die Jezus aannam, het lag aan de rol die hij moest aannemen op grond van wat wij kennen als het Oude Testament. Zonder lijden en sterven geen Messias. Want wat zou er dan terecht moeten komen van een psalm of psalm 22, hè? Ik ben een worm en geen man. Een smaad van mensen, veracht door het volk. Iedereen die mij ziet, bespot mij. En ze hebben de muil tegen mij opengespet als een verscheurende en brullende leeuw. Als water ben ik uitgestort, ontwricht zijn al mijn beenderen. Mijn hart is als was, het is gesmolten diep in mijn binnenste. Mijn kracht is verdroogd als een potscherf en mijn tong kleeft aan mijn gehemelte. U legt mij in het stof van de dood. Mijn handen en voeten zijn doorboord, al mijn beenderen zou ik kunnen tellen. Ze zien het aan en kijken naar mij. Ze verdelen mijn kleding onder elkaar en ze werpen het lot om mijn gewaad. Dit wordt gezegd van de Messias. Hoe zou dat vervuld moeten worden als hij de verwachting van Petrus moet
volgen. En wat denk je van Jesaja 53, hoe Jezus daar, of hoe daar de Messias beschreven wordt als een lijdende Messias. En gestalte of glorie had hij niet. Er was geen schoonheid aan hem dat we hem zouden begeerd hebben. Hij was veracht, verworpen door de mensen. Een man van leed en bekend met ziekte. Hij was veracht en wij hebben hem niet geacht. Voorwaar onze ziekten heeft hij op zich genomen en onze zwakheden heeft hij gedragen. Maar wij hielden hem voor een geplaagde. Hij is verwond, verbrijzeld. Hij heeft striemen. Hij is mishandeld. Hij werd verdrukt. Als een lam werd hij de slachting geleid, naar de slacht geleid. Het behaagde de Heer hem te verbrijzelen. Hij heeft hem ziek gemaakt. Maar zijn ziel heeft zich tot een schuldoffer gesteld ook. Dit zijn profetieën die de Messias moest vervullen. En dit zijn niet de enige. Zo zijn er veel meer in het Oude Testament. Dit zijn twee hele bekende. Maar dit zijn profetieën die moesten vervuld worden in de Messias. Het was niet alleen een koning, maar ook een priester. En dit was voor de Joden, met name in die tijd, die kenden dit plaatje niet van de Messias. Ze kenden alleen maar het plaatje van een grote koning. In het huidige Jodendom, wat later is ontwikkeld na Christus, kennen ze ook een lijdende Messias. Zij lezen ook de profeten. Zij zien ook dat die profetieën eroverheen geschreven staan. Maar ze erkennen Jezus niet als Messias. Maar zelfs de huidige Joden, onder de huidige Joden is er ook een verwachting van een lijdende Messias. En in het beeld van de lijdende Messias komt naar voren dat de Messias zich identificeert met Israël. En uiteindelijk met de hele mensheid. Maar de weg die Israël gegaan is en moet gaan tot op de dag van vandaag, dat is één grote geschiedenis van lijden. Van verdrukt worden door volkeren om hen heen. En dat is precies ook de weg die de Messias moest gaan en gegaan is, namelijk de weg van lijden. Zodat het volk Israël zich ook met die Messias, met hun Messias kan identificeren. Uiteindelijk, wie is er in het leven die niet te maken heeft met lijden? Jezus is degene die ook het lijden heeft geleden. Zodat wij ook met hem kunnen identificeren. En we weten dat hij niet iemand is die nergens last heeft van pijn. Die niet weet wat lijden is. Maar hij weet heel goed wat lijden is. Hij weet heel goed wat ziek zijn is. Hij weet heel goed wat het is om onder het juk van de gebroken wereld te leven hier. Dat weet Jezus heel goed. Zo kunnen ook wij ons met hem identificeren. We hebben het laatst net, onze ziekten heeft hij op zich genomen en onze zwakheden heeft hij gedragen. Wat een Messias. Wat een Messias. En misschien verwachten de discipelen dit niet. Het past er totaal niet in een plaatje. Maar dit is toch een Messias die van oneindig veel meer waarde is dan de Messias van hun ideeën. Als Jezus niet zou sterven en opstaan, dan zou Gods koninkrijk geen werkelijkheid kunnen worden. En dan zou uiteindelijk dus de Satan zijn zin hebben gekregen. En dat is de reden waarom ook Jezus tegen Petrus zegt, ga weg achter mij, Satan. Want je bedenkt niet de dingen van God, maar de dingen van mensen. Gods plan moest vervuld worden. Dit is de weg die de Messias dus moest gaan om zijn opdracht te kunnen vervullen. En als Jezus in vers 24 spreekt over zichzelf verloochenen en je kruis opnemen als weg voor zijn discipelen, komen we zo op terug. Maar dan is hij degene die hier in het voorbeeld zou geven. Jezus heeft een leven van volkomen zelfverloochening geleefd. En Jezus is degene die zijn kruis op zich heeft genomen en uiteindelijk daaraan is gestorven. Goed, het plaatje van de discipelen van de Messias valt dus behoorlijk in duigen. Dat zien we later, op het moment dat Jezus daadwerkelijk ook gekruisigd is. Maar op dit punt dringt het tot de discipelen gewoonweg niet door wat Jezus zegt. Ze begrijpen het op dit punt nog niet. Dit is te ver buiten hun beeld. Maar voor het geval dat
ze toch moedeloos zouden worden, dat ze het meer zouden gaan bedenken van, is het waar, moet onze meester gaan sterven, voor het geval dat ze moedeloos zouden worden, gaat Jezus nog meer laten zien, want dit is natuurlijk niet alles, het lijden en het sterven. En het opstaan zelfs niet. Nu is Jezus gestorven. Maar, vers 27, de mensenzoon, hij zal komen in de heerlijkheid van zijn vader met zijn engelen. En dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Dat is de toekomst. Dat is deel 2 van zijn bediening. Nu is Jezus dus gestorven en begraven. Nu is Jezus al opgestaan uit de dood en heen gegaan. En zit hij aan de rechterhand van zijn vader. Dan wordt hij aanbeden door miljoenen engelen. En dan is hij bezig om alles klaar te maken voor zijn tweede komst. Om dan het koninkrijk van God volkomen en volmaakt hier op aarde te gaan vestigen. En Jezus zegt dat op dit punt al tegen zijn discipelen, zodat ze het ook nu al weten van, let op, jullie plaatje klopt weliswaar niet, maar dat betekent niet dat ik helemaal niet als koning zal gaan regeren over de aarde en dat Israël helemaal niet groot zal worden op de aarde en dat ik zal gaan zitten op de troon van mijn vader David. Dat betekent dit allemaal niet. Maar het is uitgesteld, dat is niet uitgesteld, het is een stap 2 in mijn bediening. Eerst moet deze stap genomen worden. En voor het geval dat jullie dat niet geloven, zegt Jezus tegen zijn discipelen, er zijn er onder jullie, die zullen niet sterven voordat ze de mensenzoon hebben zien komen in zijn koninkrijk. Oftewel, er zijn er onder jullie die mij zullen zien, zoals ik voor de tweede keer zal komen. Nou, dat duurde niet lang. We hebben het al vorig jaar, hebben we er al naar gekeken, hè, de verheerlijking op de berg. Als een bewijs voor die 3 discipelen, Petrus, Jacobus en Johannes. Als een bewijs. Als een zichtbaar teken hoe Jezus terug zal komen. Zij hebben het gezien. Hoe Jezus zal zijn op het moment dat hij voor de tweede keer komt. Namelijk in volle heerlijkheid. De heerlijkheid van zijn vader. Stralend als de zon. En helder wit als het licht. Dat is de manier waarop Jezus straks zal komen. Zij hebben het gezien. Maar de vraag alleen is, voor jou, voor mij, voor ons allemaal. Ben je met Jezus? Of ben je tegen Jezus? Heel eenvoudig, als je nu met hem bent, zul je als Jezus straks op die manier terugkomt, zul je ook met hem zijn. Op de nieuwe aarde, in zijn koninkrijk, volmaakt. Als je nu tegen hem bent, als je nu niet met hem bent, dan zal je straks ook niet bij hem zijn. Als je nu niet aan hem onderwerpt, zal je straks ook niet in die heerlijkheid bij hem zijn. Dat is de eerste les over de identiteit van de Messias en de weg die hij moet gaan. Dat brengt ons ook direct bij het tweede punt, namelijk over zijn volgelingen. Dit is de Messias, maar er zijn ook volgelingen van de Messias. En wat zijn dat voor mensen en wat is de weg die zij dan ook moeten gaan? Dat is de tweede vraag. Nou, daarvoor gaan we eerst weer even naar vers 22. Als je de Bijbel hebt, dan kun je even mee lezen weer. Want ik zei net dat het ongehoord is voor een discipel dat hij zijn rabbi, zijn meester, bestraft. Kan niet. Maar Petrus heeft hier echt geen benul van wat hij aan het doen is. Want zijn ideeën die druisen in tegen de ideeën van God. En als zijn ideeën dus waar zouden worden, dan zou het gedaan zijn met het grote koninkrijk van God. Maar let er dan op wat Jezus tegen Petrus zegt. Vers 23. Ga weg, achter mij, Satan. Je bent een struikelblok voor mij. Want je bedenkt niet de dingen van God, maar die van de mensen. Volgens goed Joods gebruik hoort een discipel achter zijn rabbi aan te lopen. Dus als ze... Kijk, je had allerlei rabbies. Jezus was niet de enige rabbi, de meester die er was. Er waren allerlei rabbies en die hadden allerlei leerlingen die van hen leerden. Als ze dan op reis gingen met de groep leerlingen en met hun meester, dan moesten die leerlingen achter de meester aanlopen. Als een teken van onderwerping en van volgzaamheid. Wat doet Petrus? Petrus die is van zijn plaats, want hij is voor zijn rabbi, voor Jezus, uit gaan lopen.
Namelijk, hij ging Jezus bestraffen en ging Jezus de weg wijzen die Jezus zou moeten gaan. Als Jezus dus Petrus zou gaan volgen, dan zou zijn missie falen. Einde messiaschap. Oftewel, Jezus zou struikelen over Petrus. Als Petrus voor Jezus uit zou gaan lopen. Dan zou Jezus gaan struikelen over Petrus. Daarom zegt Jezus, ga weg achter mij. Petrus, je moet terug naar jouw plaats. Het is achter mij. Achter mij aan. De enige plaats voor een discipel van Jezus is achter hem. Niet voor hem uit. Een discipel van de Messias moet achter hem aangaan. Nou, in vers 24 legt Jezus aan zijn discipelen uit wat dat inhoudt, dat achter hem aangaan. Namelijk, als iemand achter mij aan wil komen, dan moet hij zichzelf verloochenen, zijn kruis opnemen en Jezus volgen. Dat is achter Jezus aangaan. Jezelf verloochenen, je kruis opnemen en dan Jezus volgen. Dat brengt ons bij een ander punt, namelijk nergens in de hele Bijbel staat er een opdracht om gelovigen te maken. Ik ga straks uitleggen waarom ik dit zeg. Nergens staat er in de Bijbel dat we gelovigen moeten maken. Het staat hooguit dat, Paulus zegt op een gegeven moment dat hij een bediening heeft om mensen tot geloofsgehoorzaamheid te brengen. Dat is wat anders dan gelovigen maken. Dat is geen opdracht. Er staat wel een opdracht in om discipelen te maken. En Mattheüs 28, maak discipelen van alle volken. Niet maak gelovigen van alle volken. Hier hebben we de beschrijving van een discipel. En wat is een discipel? Wat is een leerling? Zo kan je namelijk het woord discipel ook vertalen. In onze taal is het misschien wat meer bekend klinkt dat, hè? Een leerling. En een leerling is niet alleen maar die iets leert, zoals we in een klas kunnen zitten en je hebt een meester die dan de sommetjes op het bord voorschrijft en denk je, oh, dan op een gegeven moment snap je een sommetje, 1 plus 1 is 2. Dat begrijp je al snel, maar ook wat ingewikkeldere sommen. Maar dat is als je een iets verder gevorderd discipel, iets verder gevorderd leerling bent. Dat is niet het enige. Een discipel onder het Joodse volk, dat is iemand die voortdurend in nabijheid van zijn rabbi is. Die leert van zijn rabbi. Natuurlijk leert hij heel veel van zijn rabbi. En die geeft onderwijs aan zijn leerlingen. Maar niet alleen dat, hij volgt hem ook overal. Een discipel volgt een rabbi overal waar hij heen gaat. Dus gaat een rabbi ergens heen, zijn club discipelen gaat met hem mee. En ze kijken naar hoe hij leeft. Niet alleen naar wat hij zegt, maar ook naar hoe hij leeft. Het was zelfs zo, kijk, in deze tijd hebben we het ook op een bepaalde manier, kennen we dat ook alweer. Op het moment dat je een bepaalde popster of een voetballer wat dan heeft, die heeft een nieuw kapsel, dan zie je gelijk hordes van die jongens, van die tieners, zie je met hetzelfde kapsel lopen. Die willen zich identificeren met die ster. Nou, op een bepaalde manier is er niks nieuws onder de zon, want ook onder de Joden deden de discipelen dat ook. Als hun rabbi een bepaalde kledingstijl had, kleden zij zich op dezelfde manier. De manier van spreken, die gingen ze ook nadoen. En het hele leven van die rabbi gingen zijn discipelen nadoen. En dat is dus een discipel. En dat is ook onze roeping als discipelen, namelijk dat we voortdurend in de nabijheid van Jezus zijn. Met Jezus is in de hemel, maar de Heilige Geest is wel gekomen. Dat we voortdurend in de nabijheid van Jezus zijn. Dat we van hem leren, dat we lezen van, oh, hoe reageerde Jezus hierop? Hoe leefde Jezus? Zo wil ik ook leven. Dat we van hem leren en hem na gaan doen ook. En dat we achter hem aangaan. Dat is onze roeping. Dus niet zeggen we, ja, ik heb een redder nodig en ik heb een beslissing gemaakt voor Jezus om hem aan te nemen als redder. En halleluja, nu ga ik naar de hemel toe. Dat is niet onze roeping die wij hebben. Onze roeping is om discipelen te zijn van Jezus. De vraag is ook, ben jij een discipel of ben je een gelovige? Nou, dat is discipelschap. Achter Jezus aangaan of Jezus volgen, dat betekent dus ook een discipel van Jezus zijn, want alleen discipelen volgden Jezus. En achter Jezus aangaan, dat betekent dat dat niet kan als je voor hem uitloopt. Of als je maar wat een beetje om Jezus heen zwerft. Je gaat af en toe kom je eens een keer naar de samenkomst van de gemeente en af en toe zeg je van, oh ja, het is fijn dat Jezus is mijn redder. En
of vervolgens ga je weer je eigen dingen doen. Nee, een discipel die is, ik kan bijna zeggen dag en nacht, is die erop gericht om Jezus, zijn rabbi, te volgen, zijn meester te volgen. En te doen wat hij zegt, achter hem aan te gaan. Je kunt dus anders gezegd, je kunt alleen maar achter Jezus aangaan als je dezelfde weg loopt die ook Jezus gelopen heeft. Ik bedoel, we kunnen heel eenvoudig zeggen, op het moment dat ik hier vandaan naar zo'n bommel ga, kun je zeggen van oké, Henry, ik volg jou. Maar als jij vervolgens een hele andere kant op gaat, ja, dan volg je mij niet. Dan ga je een eigen weg nemen. Dat is niet volgen. Volgen dat kun je alleen doen als je dezelfde weg gaat als dat je voorganger gaat. Dus we moeten dan dezelfde weg gaan als dat Jezus gegaan is. Maar de weg van Jezus, dat was niet de weg die mensen verwachten, namelijk een weg van alleen maar heerlijkheid. Nee, de weg van Jezus is de weg van eerst lijden en door het lijden heen tot heerlijkheid komen. Dat is precies ook de weg die wij moeten gaan. Wij leven hier op aarde niet om maar zoveel mogelijk te genieten. Het is niet als het ware maar een grote speeltuin waarin wij leven en waarin het ene speeltoestel nog mooier is dan het andere speeltoestel. We leven van het ene hoogtepunt naar het andere hoogtepunt. Nee, ook de weg die wij gaan, dat is een weg die door het lijden heen gaat. En uiteindelijk zal resulteren in grote heerlijkheid. Maar het is wel de weg achter Jezus aan. De weg van zelfverloochening en de weg van het je kruis op je nemen. Jezelf verloochenen. Verloochenen, zelfverloochening, dat is iets eigenlijk wat in de Bijbel weinig als woord als zodanig voorkomt. En letterlijk betekent het zoiets als weigeren of nee zeggen. En als wij denken aan verloochening, dan denken we heel gauw aan Petrus. Die geschiedenis is vrij bekend. Dat als Petrus bij het verhoor van Jezus is, als Jezus wordt verhoord door de hoge priester, dat Petrus dan tot 3 keer toe zegt van nee, ik ken hem niet. Hij weigert te erkennen dat hij bij Jezus hoort. En daarmee doorbrak hij als het ware elke relatie en elke band die hij met Jezus had. Wat is verloochening? Petrus die verloochende een ander, namelijk Jezus. Je kunt niet alleen een ander verloochenen, je kunt ook jezelf verloochenen. Dan zou je ook kunnen zeggen als het ware, kunnen zeggen van nee, ik ken mezelf niet. En met mezelf bedoel ik dan mijn verlangens, mijn ideeën van wat ik van mijn leven zou willen maken. En mijn rechten die ik denk te hebben. Dan zeg ik nee, die ken ik niet. Het gaat er niet om van, oh, ik hou zo van die lekkere chocolaatjes hier zo, maar ik verloochen mezelf en ik laat ze staan. Nee, dat is geen zelfverloochening. Dat is misschien zelfbeheersing, maar geen zelfverloochening. Zelfverloochening is niet iets weigeren voor jezelf, maar dat is jezelf op zich weigeren te erkennen. Dus dan gaat het niet meer om mijn ideeën, maar het gaat om Gods ideeën. Niet meer om mijn wensen, niet meer om mijn ambities, niet meer om de dingen die ik belangrijk vind. Maar juist wat God belangrijk vindt, wat God wil dat ik doe. Hoe God wil, de weg die God wil dat ik zal gaan. De dingen die God wil dat ik zal doen. Hij bepaalt de richting van mijn leven. Het gaat er niet meer om dat mensen mij waarderen. Nee, het gaat erom dat mensen Jezus gaan waarderen en Hem gaan eren. Dat is zelfverloochening. Nou, als je vers 25 leest, dan betekent zelfverloochening ook het verliezen van je leven. Dus niet meer willen vasthouden aan je leven. Wat jij zo graag wil leven. Als je vers 26 leest, dan betekent het ook het opgeven van aardse rijkdom, het winnen van bezittingen. Wat baat het de mens als hij heel de wereld wint? Oftewel dat hij alle bezittingen van een wereld zou hebben. Zelfverloochening betekent dat je dat ook opgeeft voor Jezus. Afzien van jezelf en wat jij wil en in plaats daarvan Jezus volgen en gericht te zijn op Hem en wat Hij wil. Dat doe je dan. Dat is zelfverloochening. Je kruis opnemen, dat wordt vaak
gezien als van ieder huis heeft zijn kruis. Of iedereen heeft wel zijn moeilijkheden in zijn eigen leven en die moet je maar met je meenemen. En dat is jouw kruis. Ja, de ene kruis dat is dat hij altijd last van zijn neus heeft en de andere heeft een kruis dat zijn kinderen weggelopen zijn van huis. En zo heeft iedereen zo zijn kruis. Maar dat is niet wat je kruis opnemen is. Dat is wat wij vaak maken van een kruis opnemen. Of wat het in onze cultuur betekent om je kruis op te nemen. Of een kruis te hebben. Niet vergeten, dit is 2000 jaar geleden geschreven. En 2000 jaar geleden betekende je kruis opnemen maar één ding. En dat betekende namelijk de spot van de mensen die op je kwam. En mensen die jou een kruis zagen dragen, die bespotten je. Want je was een grote crimineel. En het tweede wat het betekende was executie. Dood. Dat is je kruis opnemen. Niets anders. Oftewel, het gaat om het afstand doen van jouw recht om te leven. En niet, begrijp me goed hè, dat betekent niet dat het leven geen waarde heeft. Dat betekent niet dat het leven beschermd moet worden ten koste, of dat het echt beschermd moet worden. Als we denken aan bijvoorbeeld abortus of zo, alsof dat dan leven is niks waard. Absoluut niet. Het leven is absoluut waard om beschermd te worden. En het is ook goed om op te komen voor de bescherming van het leven. Maar het betekent dat er één ding belangrijker is dan dat. Namelijk, dat is Jezus volgen. En als Jezus volgen betekent, wij kunnen het hier in Nederland misschien op dit moment moeilijk voorstellen. Maar als het volgen van Jezus betekent dat je de dood van een martelaar moet sterven, dat je daar bereid voor bent. Kijk, Jezus zegt dit op dit moment tegen zijn 12 discipelen. Waarvan de meesten de martelaarsdood zijn gestorven. Jezus zegt tegen hen, jullie hebben ideeën, zij hebben nog steeds ideeën van, ik zal delen in de eer en de heerlijkheid van de grote Messias koning. Jezus zegt, nee, ook jullie moeten een andere weg gaan dan dat jullie het idee hebben. Ook jullie weg. In jullie weg zullen jullie ook bereid moeten zijn om te sterven. Nou, er zijn verschillende van deze discipelen die ook aan het kruis zijn gestorven. Die hebben ook letterlijk een kruis opgenomen. De vraag alleen die hiervoor bij gesteld moet worden is, ben je bereid? Het is een moeilijke vraag nu in onze omstandigheden, maar de vraag alleen is, ben je bereid? Als je nu de keuze zou moeten krijgen, van op dit moment ga je aan het kruis, word je gedood. Misschien niet aan het kruis, maar misschien met een geweer voor je, van oké, dit moment word je gedood. En dan ben je voor altijd bij de Heer. Of je verloochent hem. En het is voorbij. Jezus zegt, ieder die mij zal belijden voor de mensen, die zal ik belijden voor mijn Vader. Maar wie mij zal verloochenen voor de mensen, die zal ik ook verloochenen voor de Vader. De enige vraag is, ben je bereid? Misschien denk je van, nou, dat gaat wel erg ver. Nou, daar heb je gelijk in. Dat gaat erg ver. En het is ook niet iets wat je zomaar moet doen, of waar je al te makkelijk, maar ja, moet zeggen, ja, ik geef mijn leven. Petrus zei het ook iets verderop van, Heer, ik zal zelfs tot in de gevangenis en tot de dood met u meegaan, zegt Petrus. Maar kort daarna verloochende hij hem 3 keer. Ook wij moeten voorzichtig zijn met hem al te snel, ja, zeggen, ik ben bereid om een kruis op te nemen. Dit is wat we moeten doen, maar wel doordacht moeten doen. Jezus geeft 3 redenen waarom, ondanks dat het misschien bijna idioot klinkt, want je gaat je leven opgeven om maar iemand te volgen, waarom het toch goed is om te doen. 3 redenen. De eerste staat in vers 25. Wie zijn leven zal willen behouden, die zal het verliezen. Maar wie zijn leven zal verliezen om mij, die zal het vinden of die zal het behouden. Dus ook weer eigenlijk opnieuw, als je nu al vasthoudt aan je eigen leven en jouw manier van leven en de dingen die jij wilt bereiken in je leven, dan zal je aan het einde met lege handen achterblijven. Maar ook, als je nu in dit leven afziet van jouw rechten die je hebt en de dingen die jij zou kunnen bereiken in dit leven, de idealen die jij zou willen nastreven, als je dat opgeeft om mij, zegt Jezus, dus omwille van Jezus, om Jezus na te volgen, omwille van het evangelie, dan zul je daar ook rijk voor beloond worden en het eeuwige leven ontvangen. Tweede reden is de vers 26.
Wat baat het een mens als hij heel de wereld wint, oftewel alle bezittingen van de wereld verkrijgt, maar schade leidt aan zijn ziel. Dat is als je je leven daarmee verliest, of het eeuwige leven verspeelt. Je kunt op aarde succes hebben. Je kunt uiteindelijk, als je een beetje getalenteerde voetballer bent, dan kun je tot grote hoogte komen. Als je echt een goede voetballer bent, dan gaat de halve wereld aanbidden. Je kunt een groot popster worden of een filmster. Je kunt misschien niet alleen dat hebben, maar gewoon ontzettend populair zijn onder de mensen om je heen. Dat iedereen respect voor je heeft. Van, fijne kerel, fijne vrouw is dat. Of wat een prachtige vrouw ben je naar allerlei... je kunt alles hebben. Je kunt grote huizen hebben. Je kunt mooie auto's hebben. Je kunt... Noem maar op. Je kunt het leven waarvan iedereen denkt te dromen. Maar als je aan het eind van je leven met lege handen achter moet blijven, dan denk je, ja, ik heb hier 60 jaar misschien een prachtig leven geleefd, maar je blijft met lege handen achter. Wat heb je er dan aan? Vraagt Jezus. Wat baat het je? Wat heb je er dan aan? Als je dat ook beziet vanuit Gods perspectief, waar brengt het je dan? Ga je met dat leven eeuwig leven kunnen kopen? Stel dat je rijker bent dan de 50 rijkste mensen van de wereld bij elkaar. Ga je daar je eeuwige leven mee kunnen kopen? Ga je erbij bij God aankomen en zeggen, God, wat kost het? Ik heb hier $500 miljard. Of euro. Of wat voor pond, of wat dan ook. Maar wat ga je ermee kopen? Geen eeuwig leven. Psalm 49 zegt, de losprijs voor het leven is kostbaar en zal voor eeuwig ontoereikend zijn. Of een andere vertaling, de prijs van het leven is te hoog, in eeuwigheid niet op te brengen. Je kunt geen eeuwig leven kopen. Je kunt wel de keuze maken om achter Jezus aan te gaan. En dan ontvang je gratis dat eeuwige leven. Laatste reden, vers 27. Jezus die zal dus komen in de goddelijke heerlijkheid en kracht, dat zagen we net al. Dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Ik heb het al vaker gezegd hier. God is eerlijk. God die beloont ook. God is niet een God die, als het ware, dat je maar blij moet zijn met elke kruimel die je krijgt bij hem. Maar God is eerlijk. God beloont iedereen naar het leven wat hij of zij leeft. God beloont jou ook naar hoe jij leeft. Hoe jij hier leeft voor hem. Dat is alles beslissend en bepalend voor de beloning die je straks krijgt als je bij hem bent. Dus als jij nu je leven opgeeft om achter Jezus aan te gaan, dan ontvang je daar een rijke beloning voor. Ik hoop dat je zal beseffen ook vanmorgen dat het leven, ook het christelijke leven, niet betekent, ik heb ooit een beslissing genomen voor Jezus om hem aan te nemen als redder. Dat is een beweging die we zo'n 100 jaar nu hebben, waar veel dingen door mis zijn gegaan in de kerk. Het gaat niet om nooit een beslissing nemen voor Jezus om hem aan te nemen als redder. Het gaat erom om je leven voor hem over te geven. En hem tot Heer in je leven te maken en te doen wat hij zegt, achter Jezus aan te gaan als zijn discipel. Jezus volgen totdat hij komt in heerlijkheid. Dat is het beste leven wat je kunt leven. Dat is het leven door lijden heen nu, want het brengt lijden met zich mee. Maar het eindigt in goddelijke heerlijkheid. Zullen wij er allemaal zijn straks, als Jezus komt, met hem. Doordat we nu, ook met elkaar, ook als gemeente, achter Jezus aangaan. Elke stap, stap voor stap. Laten we bidden. Onze Vader, die in de hemel woont. Prezen zij uw naam. Dat u Jezus naar deze aarde hebt gezonden. Om uw plan uit te voeren en niet plannen van mensen. We danken u, Jezus, dat u niet naar Petrus hebt geluisterd, maar naar uw Vader.
We danken u, Jezus, dat u gekomen bent naar de aarde. Niet om een comfortabel leven te leven, maar juist een leven van zelfverloochening en uiteindelijk van sterven. We danken u dat u bent gestorven voor de zonde van de wereld. We danken dat u bent gekomen om de overtredingen en de zonde van uw volk op u te nemen. En u zelf als een schuldoffer en een zondoffer te offeren. We danken dat u bent opgestaan uit de dood, zodat u leeft en dat u eeuwig leven geeft aan ieder die achter u aankomt. Ik bid u voor ieder van ons. Dat nu, in afwachting van uw komst, Jezus, dat u door de Heilige Geest zo krachtig en in ieder van ons werkt. Dat we dag in dag uit, de hele dag door, achter u aan zullen gaan. Dat we niet alleen gewoon wat van u zullen willen leren, maar dat we voortdurend in uw nabijheid zijn. Dat u door de Heilige Geest ook ons leidt en ons steeds meer doet lijken op Jezus. Helpt u ons daarbij. We danken u. We danken u deze morgen. We danken u in Jezus' naam. Amen.